Bonjour! Ja, een van de dingen waar je in het voorjaar mee te maken hebt, is natuurlijk dat je, als je zelfvoorzienend wil leven en je hebt nog geen kas, dat je nog geen sla hebt, nog geen wortels, enzovoort, enzovoort. Alles is al op. Ik heb alleen nog gedroogde courgette in de kast staan. En je hebt ook nog geen fruit, zoals aardbeien en dat soort dingen. Maar ik had wel jam nodig. Ik denk, wat kan ik daar nou aan doen? Met de groente is me dat al gelukt. Want ik heb asperges en zeekool van zaad op gekweekt. En daar heb ik het eerste jaar van geoogst. Gaan we zo wel even kijken. Maar qua fruit, ja, heb ik nog niks. Maar toen kwam ik op internet tegen dat je van paardenbloemen jam kan maken. Dus dat heb ik gedaan. Maar laten we eerst even kijken naar de asperges, hoe die eruit zien. En dan ga ik daarna vertellen hoe ik de paardenbloemjam gemaakt heb. De link van het recept wat ik gevonden heb op internet zet ik er wel even bij. Het is van plantleven.nl. Maar ik heb het net weer iets anders gedaan. Dus ik zet het allemaal wel in de beschrijving. Dan kan je zelf kijken wat je doet. Het is echt wel leuk om te proberen. Kijk, dit zijn de asperges. Daar ook. Daar hebben we al 2 keer van gegeten. Vandaag nog een keer. En zeekool. Asperges en de zeekool. Oeh, er zit een rups op. Die gaat er even af. Weg jij. Wat is dat nou toch weer? Weg! Dat is niet de bedoeling. Potjandozi is een groentesoort. Ja, daar moet je dan een bak overheen zetten. Dat het bleekt, net zoals met witlof. En dan heb je heerlijke... Ja, je kan het eigenlijk net zo eten als asperges. Daar heb ik ook al 2 keer van gegeten. En nu laat ik hem ook maar weer groeien. Ik heb er wat mes bij gedaan. Want ja, zo de eerste keer is toch wel even heftig, denk ik, als je ervan oogst. En ze moeten vooral... ja, ze kunnen gewoon 30 jaar blijven staan. Maar goed, laten we paardenbloemjam gaan maken. De paardenbloemen zijn hartstikke gezond, zowel de bloemen als de bladeren als de wortels. Ik weet nu even niet precies waarvoor. Nou, hier op de mesthoop staan er een heleboel. Ik knip gewoon de mooie bloemen eraf. Ik heb er 125 nodig. Dan heb ik, doe ik het halve recept. Nou, er staat er hier alles wat. Ik wil de tel een beetje bijhouden natuurlijk. Ik tel hoor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ik heb er 125. Nou is de bedoeling dat je de bloemblaadjes van het groene gedeelte af gaat halen. En dat in een pannetje doen. Nou, bloemblaadje of een bloemetje. Nou moet er dus af. En dat schijnt een bepaalde truc voor te hebben. Dus ik ga het maar gewoon proberen. Een soort draaibeweging. Ja. Nee, oké. Zo ziet dat er ongeveer uit. Moet ik ook maar opletten dat ik niet beestjes erin doe. Dus dat check ik even. Even kijken hoe het hier onder de wit is. Of je daar veel beestjes ziet. Nou, zit wel wat soort dingetjes. Dat valt nog mee. Ik ben al even bezig. Nou, het is best wel een werkje. Want moet kijken, ik ben nog lang niet over de helft. Maar het ruikt echt een beetje naar honing inderdaad. Hè? Arme mensenhoning wordt paardenbloemjam ook wel eens genoemd. Dus ja, maar ja, is gewoon een rijkdom natuurlijk. Nou, ik ben nou wel ruim over de helft. Nou, moet je kijken, sommige gaan al dicht. Oh ja, hier zo, kijk. Deze, die gaat gewoon alweer dicht. Je moet ze gelijk gaan verwerken als je ze geplukt hebt. Want ik zie ze heel snel slechter worden. Zo, ik ben klaar. Dat is best veel. En er komt echt best wel een sterke geur, honinggeur vanaf. Nu moet ik er water op schenken, totdat het net onder is, de bloemblaadjes. En dat moet ik, even kijken, 5 minuten doorkoken. 5 minuten doorkoken. Kijk hoor. Hoe zit dat?
drijft. Er niet zoveel aan. Zo, ik denk dat dit wel een hoeveelheid water is. Dus redelijk onder. En dan moet ik er nog een halve sinaasappel en een halve citroen doorheen doen volgens het recept. Ik doe dan 1 mandarijn en een halve citroen. Zo, even gesneden. Halve citroen en een hele mandarijn in schijfjes. Dat gooi ik er nou bij. Doorroeren en dan ga ik het opzetten. Kijk, het begint nou te koken. Nou moet het 5 minuten doorkoken. 5 minuten gekookt. Sander kwam net langs en die vond het naar honingdropjes ruiken hier in de voortent. Kijk, zo ziet het er nou uit. En nou moet het een dag, zo, ja, het kookt gewoon nog door. Nou moet het een dag staan of een nachtje staan. En dan gaan we het afmaken. Ik ben wel heel benieuwd. Zo, we gaan weer verder. De volgende dag. Nou moet het gezeefd worden. Of in ieder geval in het recept staat met een doek. Maar ik doe het gewoon met een zeef. Zo ziet het eruit. Nou, helemaal uitgekookt. En mooi geel. Nou, ik heb ook maar even mijn handen gebruikt om het uit te wringen. Oké, nou, ik heb 700 milliliter. Nou, volgens het recept moet ik 50 gram suiker per 100 milliliter doen. Maar, en dan geleisuiker, dat heb ik niet. Dus ik ga nou gewoon even op de oude metse manier verder. Ik ga gewoon wegen hoeveel ik hier heb. En dat behandel ik dan als fruit. En dan voeg ik evenveel suiker toe. Als hoeveel gram vloeistof ik heb. Nou, ik hoop dat het duidelijk is. Het is 709 gram. 700 milliliter, 700 gram. Dus dan doe ik er 700 gram suiker bij. En omdat ik natuurlijk geen geleisuiker heb, doe ik ook nog een stukje appel bij. Normaal gesproken doe ik dus 1 appel op 1 kilo fruit. Dus dan doe ik nu 2/3 appel geraspt erbij. Deze hoeveelheid appels ga ik erbij doen. Fijn geraspt. En dit stukje hou ik dan over. De suiker heb ik er nu ook bij gedaan. 700 gram suiker. Dit moet ik nou opzetten. En dan moet het 30 minuten koken. Ondertussen ben ik mijn jampotjes aan het steriliseren. Ik bewaar altijd alle potjes van sperziebonen, olijven, jam. Die kan ik dan gewoon weer opnieuw gebruiken. En onderin heb ik nou een theedoek zitten. En dan heb ik de jampotjes op in het water. Als het water kookt, 10 minuten koken en dan zijn ze klaar. Mocht ik nou te weinig jampotjes hebben, want ja, het is toch best wel aardig wat. Dan pak ik gewoon nog een andere pot. Die is dan niet gesteriliseerd, maar die ga ik gewoon gelijk gebruiken. Dus dan maakt het niet uit, zit gewoon in de koelkast. Dus die hoeft dan niet gesteriliseerd te zijn. Ik breng het nu langzaam aan de kook. Zodat het de suiker makkelijk oplost. Zodat die karamelliseert op de bodem. Er zit er nog een grote klont in, want ja, in de caravan is het best vochtig. Dan krijg je van die geklonterde suiker. Dus je moet gewoon een beetje rustig roeren. Maar het is sowieso wel handig om te doen, ook als je geen klont in de suiker hebt. Zo, ik heb even een mooi laag keukenrol op de... Ja, we hebben dan zo'n fraaitop. In ieder geval, je kan ook gewoon op de keukentafel of op de aanrecht natuurlijk. Keukenrol, dan zet ik zo meteen de gesteriliseerde jampotjes op. Dan kunnen ze even drogen. Ja, de jam kookt. Nou, 30 minuten koken. Deze zullen bijna klaar zijn. Ik doe altijd de deksel, ik haal gewoon de deksel eraf. Volgens mij is dat normaal bij jam, maar zeker weten doe ik het niet. Maar het staat ook niet in het recept, maar ik hou de deksel er in ieder geval af. Het ruikt nu heel erg naar bergamot. En op de achtergrond ruik ik een beetje honing. En de potjes die staan lekker op te drogen. Nou, het staat nu 30 minuten te koken. En ik heb al gecheckt met een lepeltje en dan erop blazen. En dan of het redelijk dik is. En volgens mij is het goed. Dus ik ga het in potten doen. Nou, het zit in de potjes.
bijna 3 potten vol van 125 paardenbloemen. Het is nog wel redelijk vloeibaar toch wel. Maar we zien het wel. De jam is afgekoeld. De paardenbloemjam. En je ziet het is nog niet... Het had nog wat langer gekund. Of misschien had ik wel gewoon flink het vuur erop moeten zetten. En 30 minuten gewoon echt flink laten borrelen. Dat doe ik dan de volgende keer. Want dat is zeker de moeite waard. Want de smaak is echt heel lekker. Ik heb het vanochtend al door mijn yoghurt gedaan. Ik heb het op brood gedaan. Dat ging wat moeilijk. Maar het is echt een hele lekkere smaak. Je proeft honing. Je proeft een soort bergamot. Op de achtergrond proef je de citroen en de mandarijnschil. Dus een beetje dat marmelade effect. En natuurlijk lekker zoet. Ik vind het echt een uitkomst. Omdat de jam erg dun was, dacht ik van nou, ik ga het gewoon nog een keer proberen. En toen heb ik 300 paardenbloemen genomen op ongeveer 1 liter water. Kilo suiker erbij. En een hele citroen en 2 mandarijnen. En dan kan je het verschil bij. En ik heb ongeveer 1 uur gekookt, ja. En flink hoor. Plus een hele appel. Kan je het verschil wel even laten zien. Zo, ik heb even een lichtje aangedaan. En dan kan je gelijk kijken naar onze mooie nieuwe voorraadkast die Sander gemaakt heeft. Want ik wil eigenlijk nog meer gaan fermenteren. Weet ik nog niet zo. Maar in ieder geval drogen, wekken. En dan zie je hier. Dit is de eerste versie. Dus die vloeibare. Kijk. Hier, dat is even wel beter hè. Het is ook veel donkerder. Lijkt meer op honing. Ja, je kan het hier niet zo goed zien. Misschien nog even buiten kijken. Kijk, dit is de eerste versie. Die is vrij vloeibaar. En dit is de tweede versie. Die is ja, wel echt wel jam. Die kan je ook goed op je brood smeren. En die is ook wat donkerder. Lijkt meer op honing, hè? Nou, mocht je het nou leuk vinden om ook paardenbloemjam te maken. En er is nog iets niet duidelijk of zo. Stel gewoon een vraag in de comments. En als je het filmpje leuk vond, geef een duimpje. En abonneer je op Helene Boet Helene. Dat zou ik hartstikke leuk vinden. A plus!